Z-E-N-U. W. Emendakje. E-F-T-I-G. I-C-H. Wat wie de eerste letter nog maar? Ja, de Z, maar nou tik ik een S. Friesk Stavrië, dat valt net aan. Maar de band die het in de finale staan binnen de toppers van de provincie. Zo'n 1000 band van 50 verskate squallen die in de mei de voorrondes. En 29 finalisten met een no laten wat ze kennen. We beginnen met het eerste gedeelte van zin 1. Succes. Der wie is een jongen. Basisschool De Tjelke uit Holvet kwam met een grote delegatie. Halve van de finalisten zitten op deze basisscholen. En dit is haar geheim. Eén keer in de week gaan we Stavrien en we doen ons Friese lessen. En we zijn vanzelfs vanuit een van de squalen die als eerste als strijdtalige squallen begonnen is. Dus misschien dat maar speelt. Hij hem nou een hele goede juf, lijkt het hem misschien hoor? Ja, het is wel een hele goede juf. Helemaal. Ja. En treedt er alle weekenden op. Dat binnen de laatste woorden van het dicté. En dan is het onder strenge jury. Een woordje als dit is, dan jest het in een woordje, maar er moet een komma tussen. Een leidje is een woordje, het maakt met AI, maar het wordt vaak met EI, skreun, sjoggekeer. Ben je nou misschien een beetje soepeler bij de band? Nee, wij behandelen alle band gelijk en fout is fout. Dan hebben we draaien met zon. Dat wordt er ingewikkelder van. Maar die komen er net voor ten dadelijk uit. Dan hebben we draaien maar dezelfde. Ja, dat is... Ja. Uiteindelijk binnen er 2 winners. Eén van hen is Jacob Jan Haaksma.